Ja, dan breng je dus ook veel muziek in die voorstellingen. Daar is dus nou de cd van gemaakt. Ja, het is eigenlijk... het is ook dit is ons cd'tje, EP'tje, onderweg. Het is eigenlijk een ding op zichzelf geworden. Al heet de voorstelling Onderweg en de EP ook. En de single eigenlijk ook. Hebben we het wel als een los ding gezien. Dus er zitten 3 liedjes staan erop die in de voorstelling zitten. Maar het zijn... of 4 liedjes moet ik eigenlijk zeggen. Want er is 1 instrumentaal ding. Dus ook uit de voorstelling. We hebben 1 oud liedje erbij gezet. En 1 liedje speciaal voor de EP geschreven. En het idee was om op de EP, of kleine cd eigenlijk... toch een hele reiservaring te maken. Dus elk nummer op de cd is een bepaalde fase uit de reis. En het eerste nummer heet ook Vertrek en het laatste heet Thuis. En het is eigenlijk, als je op reis gaat en je gooit hem in je rugzak... dan is er volgens mij voor elke stemming wel een liedje. Ja. En neem hem ook vooral mee op reis. We maken alles zelf. Dus wat ik net zei, we hebben wel 2 bewerkingen bijvoorbeeld in de voorstelling zitten. Dus daar gebruiken we wel de bestaande muziek en ideeën. Maar daar zijn de teksten van onszelf. En over het algemeen ook wel. Arrangementen, ja. En over het algemeen schrijft Johan bij ons de teksten en maak ik de muziek. En zo, en dat gaat eigenlijk altijd wel hand in hand. Ook in de voorstelling zijn de teksten en muziek het is bijna 50-50. Er gaat sowieso meer volgen. En hoe, dat weten we natuurlijk zelf ook nog niet. Het is voor ons echt een beetje het begin van ons avontuur. En eerste voorstelling, eerste EP. En we zijn natuurlijk ook heel benieuwd wat mensen ervan vinden. Hoe mensen het ontvangen. Maar we zijn nu alweer echt aan het brainstormen. En het is wel onze intentie om komend jaar 2012 echt met een heel album te komen. Hoe lang draait de voorstelling nog? We draaien hem 30 keer. We hebben er nu 8 gehad. We zijn tot april bezig. Dus we gaan hem nog 20 keer spelen het komend jaar. En dan vanaf augustus gaan we waarschijnlijk met een nieuw programma weer het land door. We zijn inderdaad dus nog in verschillende plekken te zien. Dus, en op onze website kun je de speellijst bekijken. En dan vinden we het hartstikke te gek als mensen komen kijken. En zijn heel benieuwd wat ze ervan gaan vinden. En de website is? Dat is www.degebroedersfrets.nl. F-R-E-T-Z. Ik weet niet of dat onder in beeld... Kun je dat onder in beeld? Nou, dan komt die ook onder in beeld te staan. Kan je gewoon, en daar staat de speellijst, de informatie... en je kan stukken van onze liedjes horen. Dus daar staat alles op.